Hier in Gautum is het nije onderkomen, een pleats uit het hier Njoggen. Het ontwerp is van de verneemde Ljouwerter architect W.C. de Groot. Een week voor de verhuizing wordt er nog hard werken. En het is correct dat je een nieuw huis bouwen. En de planten moet nog, zei ze dan. Er moet nog dingetjes afschilderen worden. Er moet nog zaken ophangen worden. Er moet nog een lamp ophangen worden. Dus ja, een hele protelietse dingen die vaak een heel protiet kostje trouwens. Het gwot uit het museum is al verhuizen. Het vertelt het verhaal van de landbouw in Friesland van de prehistorie ontnou. Er is meer ruimte hier als in Jennewoud, maar vooral deze pleats is perfect voor het landbouwmuseum. Nou ja, we komen nu in een hele iconische pleats. Ik denk dat dat heel mooi is. Hè? Deze pleats is echt een uithangbord van het museum en het is daarmee een totaalverhaal worden. En vooral ook omdat om deze pleats heen een heel verhaal te vertellen is. In feite wie dit de modernste pleats van Friesland in 1909. En we gaan nou weer een moderne landbouw om ons heen. Dus wat hier past dat heel mooi bij elkaar. Plus een hele vernieuwde inhoud zelfs. Het Landbouwmuseum gaat open op 23 juni.